Net de helft minder vee, maar minder keus, dong, strui en ammoniak binnen is dé oplossing voor het stikstofprobleem. Dat zei Theo Mulder, boaimdeskundige en voorzitter van Symphony of Soils. Dat is een stichting die hem inzet voor het behoud en herstel van een zoene boaiem. Keusdong zorgt voor groei, maar ook voor een hege uitstoot van stikstof in de lucht. Stront en jarren die het boerenbedrijf produceren, binnen zoen van de groen. We hadden die stront nodig voor bemesting. Dus halvering van de veestapel had ik minder stront. Dus die stront moeten we broeken. Die stront in Nederland die kunnen we best plaatsen. Akkerbouwers die hebben stront nodig. En die akkerbouwers die worden al een beetje scruten. Van hebben we wel genoeg stront aan zijn om ons loon te bemesten. Mulder weet dat ammoniak een van de grootste veroorzakers van het stikstofprobleem is. Maar dat probleem kan makkelijk opgelost worden, zei hij. Ammoniak, dat is een gas die wel de lucht in. Maar er zijn ook bacteriën die in de stront de wankist, die kunnen die ammoniak opeten, zeg maar. Die eten dat gewoon op. En dan zit het in hun eigen systeemke en dan kan het net ontsnappen. En dan riest het weer in de vorm van de stront, riest het weer naar het loon en dan sluist het op. Ook voor de uitstoot van het broeikasgas methaan, dat massaal uitstoot, bieden boerenbedrijven een oplossing. Die methaan die wordt in 10 jaar in de lucht oxideerd naar CO2. Dus dan wordt het methaan wordt CO2. En wat kan planten nou? Dat is het wonder van de fotosynthese, dus altijd zo west. Dus de natuur in de kracht zetten, die halen de CO2 uit de lucht. Dus dat die koe methaan produceert, dat klopt wel. Maar dat is net 10 jaar in het CO2. Het is allegere heel logisch, zei Mulder. Maar de politiek en de keusstofindustrie hebben de alroende 50 jaar een oorpaad kiezen. Er wordt gefinancierd meer keusmest, meer opbrengst. En dat werkt. Dat werkt absoluut. Maar dan gaat de efficiëntie naar beneden. Een borkerij met zonnegroen en een zoen boaimlibben zorgt het net alleen nog voor een oplossing van het stikstofprobleem. Maar smiet nog volle meer op, wit Mulder. Die boer die ken ik Wetterbergje. Dat is een spons. Hier kan CO2 opslaan. En hier kan ook een gedeelte van het loonskip onderhouden. Dus hier levert producten. Maar hier onderhoudt ik volle meer dingen. En dat is win-win. En dat kost de samenleving geen geld, dat levert geld op. Mulder zit er vol in of de politiek naar zijn boodschap luisteren wil. Inkrimping van de veehouderij, vooral van de melkveehouderij, kan slimme gevolgen hebben. Als een industrie voort is, krijg dan maar eens weer waarom. En wie ben Delta, wie hebben al de machtigst vruchtbare groen. Dus wie kunnen hier echt een proteïne produceren. En Nederlandse boeren zijn super gedreven. En wie zijn super gedreven in hoogste productie. En die productie willen we graag doorheen houden, maar we willen ook andere dingen in de kaart zetten. En dat kan weg. Maar de politiek gaat erover. Waar zal dit verhaal aan de politiek vertellen? Ja, dat is ook mijn vraag. Want er wordt op het heden besluiten genomen, dan denk ik van jongens, kom op. Dus dat is een dilemma waar ik zelf ook mee zit. Want er wordt op het heden besluiten genomen op basis van emoties.